Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Whatever happened to the heroes? Whatever happened to the heroes? No more heroes anymore. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Ik ben mijn bijzondere gast aan de tafel van het Omroep Friesland Café. Het is Jan Switters. Ik ken hem als studiobaas, producer, maar ook als muzikant. Hij draait al heel lang mee in de Friese muziekscene. Totdat er een ramp gebeurde. Tenminste, dat is voor elke niet een ramp natuurlijk. Want hij wenne op het terrein bij Ernst Langhout in Gouw. En een grote bron lei net al in de boerenpleats. Maar ik het hoes de helemaal plot in de jisk om het zo maar zo te drukken. Dus komt er een benefit. Ben er al die acties. En is dit misschien net een mooie, maar wel eens een onleiding om het keer met Jan Switters terug te praten. Hoe is het met hem? Maar ik een beetje naar het verleden te zien en wat voor muzikant hij eigenlijk is. Dus Jan, mooi dat je er best welkom. Ja, nou, dank je. Hartstikke leuk. Ik vraag je toch maar even, hoe is het? Oh, ja, prima. Het koelt beter. Ja. Ja. Nou ja, toen ging het prima. Alles went, zeggen ze nou. Behalve een vent, maar... Ja. Het langzamerhand went de situaties is maar waar je in terecht komt. Het is in één keer een grote klap. Alles weg. Maar dan letterlijk alles. Weet je wel, alles wat opgebouwd heeft in al die jaren. Sinds 85, alle opnames. Alles is fut. En in één keer, poef. Binnen jaloeren. Weet je wel. Dus ja, dat is even wen. Ja. En, maar heel langzamerhand... skik je wel weer in de situatie. Wat had het met die holiday, met die mentale... Ja, maar dat is al je nog... Al wacht je wat dat doet. Ja. Dat zakt het langzaam in en ja, in eerste instantie zit het heel erg vol met adrenaline. Vanwege de toestand. En dan ga je hem gewoon deur. Weet je, met de deur gaan. Want ik had direct alweer... Ik had nog een studioklus staan op de zaterdag de weekend. Ja, nou, dat is dan direct regelen hoe we dat hebben. Nou, kom gelukkig bij maten van mij in een studio van de Oude Boy in Franeker konden we dat doen. Overleg met de band. Nou, daar heb ik weer afleiding. Kijk, me muziek bezighouden. Met opnames maken. Dat is allemaal prima, lukt. Maar ja, dan langzamerhand is het dan een week verder, binnen 2 weken, 3. Nou ben we bijna 3 maanden verder. Ja, het is elke dag komt het nog weer voor van... Shit, dat had ik nog. Oh nee, heb ik dit meer. Echt dagelijks. Gewoon elke uur heeft dat die ding. Maar dan beseft je ook wel van, het is een nieuwe start. Klaar. Het zij zo. Oh, shit happens. Ja. Maar dat klinkt zo simpel om te zeggen. Ja, maar dat is toch elke keer weer in je hoofd houden. Best er wel mee bezig, ook constant. Echt constant mee bezig. Oh, verdorie. Want ja, dan in één keer herinner je van al het materiaal wat ik had. Waar had ik dit, waar had ik dat. Ik helemaal niks meer, no? Alles met weer komen. Een lepeltje voor de koffie. Een koffiekopje. Noem maar op, weet je wel. Ik had deze... Nou, ik heb een jas. Die heb ik gekregen. Ik heb me alles weer voort. Ondertussen met een fiets. Ik heb een auto gekregen. Nou, klaar. Hebben we een mooie donatie gehad. Hebben ze opzetten. Ik heb een tiny house op wielen verkocht. En ik heb ook voor het eerst de tweede nacht erin slipt. Nou, de eerste nacht weer heel erg onwennig. Maar vannacht heb ik goed slipt. Maar een tiny house. Jongen. Ja, ik heb een tiny house op wielen gekocht. Dus, dat klinkt als een hele bewuste keuze. Ja. Ik heb altijd al het idee een beetje van ik wil tiny. Maar ik heb zo'n soort spul. We moeten ontspullen. Nou ja, nou de situatie heeft me ontspuld. Dus ik hoef net niks meer te regelen. Het is al fut. Ik
hoef niks meer op te ruimen. Dus ik kan nou een rotzooi verzamelen. Zo. Ja, het lot had hij geholpen in dat opzicht. Ja. Ja, schijnbaar. Ja, nou ja, het is eigenlijk mijn hele leven al een beetje komt tijd, komt raad. Maar eigenlijk is het altijd het dat zich wel voordaan. En nou, dit is dan weer een geschikt moment om steeds maar gewoon te ontspullen. Ik heb ook helemaal net zo volle. En dan een tiny house on wheel, klaar. Ik krijg nog een Leeds piepelwagentje bijkocht. Maar in de tiny house, dat is zoiets, daar ken ik mijn spul net in kwijt. Dus ik moet even een soort bureautje hebben. Zo'n aanhangwagen. Ja, zo'n Leeds piepelwagentje. Ja. Zo, een mooi groen dingetje met witte lukjes. En dan van die bloemetjes gediend hangt er nog in. Ja, grappig. Maar dan heb ik daar een bureau in staan. En dan kijk ik daar mij nog even wat met de muziek bezig is. Hè? Ja. Ja, zo ben we wat bezig. En dan. Ja, van de morgen werd ik wakker, ik bij mij de vogeltjes. Dat weer prachtig werd. Omdat eindelijk bij mij te maken. Daarom wen je me daar ik zo prachtig. Al die vogels en al die natuurgeluiden, dat weer altijd verschrikkelijk mooi. Ja, dus die tiny house komt aan wel weer in gauw op datzelfde plak te staan. staan. Nou ook. Hij staat op een boerderij. Ja, maar dat wordt ze met horen, zeg maar. Ja, tot het de bakkerij klaar is. En dan zullen we dan wel wat ermee doorgaan. Want ik wil er maar op vakantie. Zeg maar. Ik ken er maar op vakantie met dat ding. Dus dat direct in één keer koop. Ja, mijn camper weet ik voor het, nou. Ik heb 2 campers. Eén moest nog tot de APK. Zoek nog een kleermaatje. Ze winnen al die fut. En auto is fut. Campers is fut. Fietsen is fut. Ja, klaar. En nu ben ik weer mobiel. Ja. Ja, een soort camper 2.0. Maar een soort Ja. Direct maar dan inricht als een tiny house. En dan... ja, het is bij helpen. Het is iets, maar het is wel heel erg functioneel ingericht. Ja. Ben je nog steeds letterlijk een puinrommien of hartstikke wel wat structuur in die zin van een opname hier, een live concert daar? Want toen was dat in het bloed. Ja, ik ben wel bezig met live concerten hoor. Dus we hebben nou Koningsdag, heb ik in Meppel, heb ik wat draadjes, maar... En we hebben laatst nog in de Rinkelboom heb ik nog een grote productie eruit voor 4 dagen. Dat was een Queen-project. Met 124 man koor. Die deed een Queen-tribute act zeg maar, met een band erbij. Nou, dat was wel geslaagd. Dat verzet ook even de zin no, om daar maar bezig te wijzen. Zulke dingen. Nou, we hebben straks heegspanning weg. Ja, en dan een benefietconcert met ik zelf weer even aan de bak even spelen. Wel even zin in, hè? Ja, maar met de band oppakken. Ja, met oppakken, ja. Het feit dat we nou spelen moeten is net zo mooi natuurlijk, maar dat we kunnen spelen dat is altijd prachtig, no? Hoe lang bestaat deze band al? Nou, een paar jaar nou, denk ik. Want het is gewoon eigenlijk zo, we zijn in met Murdering Traaien, dat is de voorloper, ben we in 2014 volgens mij weer bij me komen een reunie voor een eenmalig concert, maar dat smaakte zo nog meer bij vertrokken. Nou, op een gegeven moment is na een paar jaar is Leo ermee ophouden. Nou, toen zeiden we, nou, dan moeten we naar je band beginnen. Dan wij vonden het zelf al zo prachtig. Dan zeiden we hebben we oppakken begonnen. Hebben we Menno erbij gehad, een jonge jongen. Maar dat was toch een beetje te veel leeftijdsverschil. Ik bedoel, ik wil een ier ouder dan zijn heid. Dus ja. Toch een generatie, geloof ik? Het zit toch wel een... Ja, maar hij hier hoorde toch wat meer van de moderne hardcore. Hè, en wij zijn toch iets meer van de oude punkrock. Dus dat botste zo'n beetje. En dan op een gegeven moment zeiden van, nou, dan ga ik ermee opkleden. Nee, maar geen probleem. En dan toch van, nou, we willen naar je zangers zieken of wat dergelijks. Maar met zijn trein, we vielen elkaar goed aan. Dat doen we al sinds 84, 83 zo'n beetje bij elkaar. Ja, want we begonnen het mij. Maar Murdering Traaien. Dat is maar in 83, 84 ben we begonnen met Murdering Traaien. Daar ben we begonnen toen. Het Murdering 2, dat wie mij zie ik nog op drums. Een beetje een verschrikkelijke drummer wie ik. Maar dan hebben we nog een plaat maken met Woppenverzij. Dat heette Live in Brouwe Soep. Dat was het eerste perikel dat ik deed op drumstel. Wel een rommer of de plaat trouwens. Ja, dat was een mooie plaat. Dat was een heel grappige periode toen. En daarna is dat de volgende. Toen ben ik met de jongens, deze mannen komen in de Lemmer, ben ik tegen gegaan. Want ik heb toen heel lang in Lemmer wennen.
Ik dacht, met Emma zijn we share, en dan kwam die man op een bankje zitten, allemaal punkers. Ik denk, hé, maar dit is mooi, dan moet ik er wel eens even een kennismaatje. Nou, ja, dus daar hebben we dat, heb ik dat oppakt en ik denk, gitaar spelen, nou, heb ik ergens vegen. Hé, ze spelen al een barré. Maar dat kent toch ik wel maar in je vinger? Ja, zei de Engels. Nou, dan moet je gewoon een open eet doen. Dan krijg je volle harde rachen. Nou, klaar. Ik ga dat proberen en sinds die tijd speel ik gewoon met één vinger. Ja, de heilige graal van de punk. Ja, gewoon rachen wees. Zo, huppatee. Net dan moeilijk. Maar hoe koerst Ernst Langhout toen al? Ja, dat wie in 85. Hoe ben ik daarbij gekomen bij die Ernst? Dan ging ze repeteren in de band met Skunk. Ja, want toen was ik ook met kadaverbak bezig. Ja. Maar Murderink was daarvoor. Want ik heb bij die toen wel... Ik was in Bolwerk allebei op dezelfde avond spelen. Juist, we hebben elkaar toen getroffen een keer, Bolwerk een keer met Murderink. Ik heb dat open A systeem het echt heb me dat uitgeleid. Hoe dat werkt. En nou, heb ik dat... En dan ben ik aan het dragen aan, dan lachen was dat. Daarnaast heb ik natuurlijk met mijn kadaverbak bezig geweest. Met mijn kadaverbak winnen we direct al bij Ernst in de Pleets. Met Skunk, de drummer, die wennen daar. En toen werd er altijd feest. Je moest daar oefenen. Zo. Wie kadaverbak de eerste band? Nee, Murderink was mijn eerste dat band. Dat was echt de eerste band? Ja, dat was voor mij de eerste band. Murderink 2, zeg maar. Daar speelde ik op drums. Mijn vriendin Clara die zong en Leo die, van de rol was gitarist en Andrew Montfort was de bassist. Dat kwam uit Lauwert, Wijsjes, maar daar ben we begonnen toen. En in de bunker, de naaste bunker zat een squallen en daar hebben we altijd gerepeteerd. Ja, en ook nog op een zolderke ergens, bij Etteke was dat, had ik later gehoord. Nou, daar hebben we de hele buurt wakker aan mijn hoofd doen. Oh jong. Nee jongen, dat is oude tijden. Ja, lachen. Oude tijden, echt met de muziek die is ingeleverd. Ja. We begonnen nog redelijk fatsoenlijk. The Stranglers, No More Heroes. Ja. Favoriete band? Van toen of van nou? Nee, van toen. Want dat was mijn eerste plaat waardoor ik affectie kreeg met punkrock. Ik had in die tijd, ik was 18. Toen ben ik naar Hek 3 maanden in Israël zitten in de kibbutz. En ik was helemaal nog in de disco square. Dus ik had cassettes met mijn allernieuwste disco hits. En ja, dat was mijn belevenis op dat moment. Maar toen kwam ik op een volunteersfeestje. Ik had toen alles wat gehoord van Sex Pistols. En dat vond ik wel interessant. Maar de disco vond ik nog leuker. Maar dat hoorde dan op de radio. Maar nou op een feestje draaide helemaal van die punkrock. En met name dit nummer, toen was ik echt verkocht. Van de Stranglers met No More Heroes. Ik dacht, wow, dit is vet, dit is mooi, daar moet ik meer van hebben. En dat was eigenlijk de aanleiding van dat ik alternatieve muziek ging opzoeken en luisteren. Dus dat was vet. Ja. En dan moet je dat helemaal andere kant van de wereld ontdekken, weet je wel. En toen kwam ik weer om inderdaad. En ik daar ook de ska, wie toen ik kreeg in de opmars, dat ik fantastisch. Weet je wel, met Madness en dergelijke. Dat jij dat toen, nee, dat mooi was dat. En qua bands, wat wie in de eerste bands qua punk, die toen wel waarderen kost? Of de rock of de metal? Of, meer punkrock. Ja. Punkrock. Ja, wat ik zeg, de Strangles zijn op een gegeven moment. Natuurlijk ook Sex Pistols in die tijd. In de jaren 80 vond ik prachtig. Noem ze allemaal maar op, weet je wel. De Clash, dat vond ik fantastisch. Die waren wat rustiger, maar die had wel ontiegelijk een mooie muziek, weet je wel. En daarna krijg je GBH en Exploited en al die soorten, weet je wel. Dat was prachtig. Welke hebben we nodig aan? Nou, Dead Kennedys dan maar. Ja, maar daar heb ik zelf, daar zit ik wel een verhaal achter. Want ik heb toen in Bolwerk ook een live geluid naast, is maar. En ik zelf concerten georganiseerd. En toen heb ik op een jongen volgens mij bijna 10 bands. 2 podia. En allemaal bands die verweven waren met de studio. Dat ik nog had toen ik aan de studio Landscape avond van maken. Al die bands heb ik opgenomen en mijn werken. Ik zei van jongens, we doen 2 podia. In een grote zaal was het, tegenover elkaar. We krijgen allemaal een jaloer, 20 minuten, of een jaloer. Maar je bent verplicht om dit nummer te spelen. Dead Kennedys, Too Drunk to Fuck, maar dan in je eigen genre. Dus we hadden dat nummer op een gegeven moment als een rockabilly uitvoering. We hadden een dikke vette metal uitvoering van Scar Machine.
We gaan een ska-uitvoering van, hoe heet die band ook, weet je niet meer. Ben de naam even kwijt. Kom straks wel even rond. Maar ska en een beetje hele lichtige rock. En dan ook een punkrock voering. Dat is een hartstikke interessante avond. Maar waarom dit noemen? Waarom de Dead Kennedys? Ja, maar dat een fantastische band is. Kijk, ik was in aanraking met de Stranglers en dan zoek je verder. Nou, en op een gegeven moment kwam ik ook bij de Dead Kennedys. Want die waren politiek nog meer georiënteerd. Wist je wel. Maar keihard er tegenaan gaan, al die dingen. Dus rebels, dat was mooi. Ja. En de Dead Kennedys was wel, vond ik ontiegelijke goede muziek. En met name dit nummer, dat het natuurlijk ook weer wat. Too Drunk to Fuck is natuurlijk hartstikke een goede titel, wist je wel. Ja, dat is wel lekker rebels, wist je wel. Hij is ooit live zien? Ja, Paradies, een fantastische show was dat, ja. Ben het dan van Dijk nog een soort van helden? Of hoe stond je dan in de zaal? Nou ja, vond ik prachtig. Dat ben wel helden voor mij, ja. Over de Stranglers, de gitaristen, die heb ik laatst zelf ook nog, of laatst, dat is alweer een paar jaar alleen, zelfs 2 keer nog opgenomen met zijn vervolgband. Dus het heeft me ontmoet nog, dat was wel leuk, een praatje maken. Dat was toen in Groningen, RKZ, het een keer spelen. Dus dat staat dan in een grote zaal en dan speelt dat in RKZ in Groningen. Maar het later heel live-opnames maken. Maar hij weet toen hier zo'n ontiegelijke last van een jetlag dat hij was flink zagrijnig. Dus ik denk, nou, ik hou me maar wat op de vlakte. Maar die opnames waren daardoor ook niet helemaal goed lukt. Hij had slecht humeur, slecht gespeeld. Dan hebben we het nog een Jelly Letter, hebben we het oerdien in de Vera. Ja, dat was wel geslaagd. En wat ze de vierde met dien hadden, weet ik zo net eens niet. Ja. Too drunk, too fun. I don't stop to hear me cold. Too drunk to fuck. About a drug. Dead Kennedys en Too Drunk to Fuck. Je hebt het listje van mijn gast van Jan Switters. Muzikant, geen hart en nieren, maar ook studioman, producer. Oorlering is helaas een negatieve, maar ik hier hem sowieso wel eens ontwut litten wollen al. Maar in dit geval is het vanwege de benefiet. In verband met de bron van wat wij altijd neemden, de punkboerderij van Gouw. Ja. Is dat mijn eigen verzinsel of stien je hem echt zo bekend trouwens? Nou, dat weer meer de muziekboerderij is maar. Ja, wij hadden dan blijkbaar een punkboerderij van Ja, dat is prima, want ik was meer de man van de punk. Maar Ernst Langhout is meer de man van de alternatieve Visitor Sound. Precies. En later ook meer de folk. Ja. Ja, dus de muziekboerderij, ja, dat was echt de alternatieve muziekboerderij. Wist wel, zo. Ja. Maar de punkboerderij is ook prima, hè? Vind ik wel goed, hè? Ja. Kijk door de ska-band en toen best inmiddels achter de naam, hè? Ja, de hardheid was dat. Okay. Ja, precies. Ja. Dat was een fantastische band. Toen hebben we even terug te komen op dat verhaal van die avond met Dead Kennedys nummer. Alle bands moesten dat dus in eigen stijl spelen. Maar dan hadden we op het eind van de avond hadden we nog die 2 podiumstukken liek laten spelen. Ook nog. De hardheid die had dat nummer speeld. Nog een keer op het eind. En dan hadden we tegenover dat kleine podiumke een mix van de muzikanten van die avond. En dat was natuurlijk fantastisch natuurlijk. Hè. Van 2 kanten datzelfde nummer en dan een beetje in een ska-versie. Ja, dat was een leuke avond. Maar vandaar ook dat nummer, weet je wel. Dat vond ik zo'n mooi thema. Ja. Hoe begon bij jou de leefde van muziek eigenlijk? Leefde van muziek, dat kwam ik een maat van mij, die heette Jan de Haan en die was DJ. Dat was in die tijd gewoon een plaatjesdraaier. Die kochten dan altijd de nieuwste singeltjes, maar dat was allemaal disco. En dan zaten we op zijn zolderkamertje plaatjes te draaien. Een potje bier erbij en plaatjes draaien. En dit is een mooi nummer en dat is een mooi nummer. Allemaal singeltjes. Maar vooral disco dus? Dat was disco, ja. Mijn liefde voor muziek begon in de discotheek. Hè. Een beetje achter de wieven, dan we te drinken en gek doen. En dan in de Lemmer, in de Napoleon waren we altijd. Nou, en later ook wel in de Fuik, want dat was wat meer het alternatieve discotheek. Daar draaiden ze wat meer de rock. En dat was natuurlijk wel vaak, daar wisselen we dan wel wat af. Nee, maar daar is wel wat ontstaan. Wat stier er thuis op? Bij de radio aan, waar de platen draait of iets stil? Bij mijn oude lui bedoel je? Ja, nou, mijn oude lui die hadden altijd de radio vaak aan. Mijn vader die was ook, die had een Hammond-orgel. Die zat altijd
van die geestelijke kerkorgelmuziek te spelen. Op de Hammond psalmen spelen. Ja, en maar ook populair in die tijd. Hij was heel... James Last, daar was hij groot fan van. James Last. Die platen draaide hij altijd. Ja, en hij heb ook op het Hammond-orgel zat. Hij had op een gegeven moment een nieuwe ene, er zat een ritmeboxje op. En dat vond ik wel interessant. Dan heb ik bijna helemaal verneukt, zeg maar. Dat ding met die ritmebox, beat zoeken. Nou, en dan heen en weer switchen tussen beats en rare geluidjes erbij maken. En zo was ik zelf ook al wat met muziek bezig. Totdat mijn vader zei van, ja, dan was het niet zo gek. Want nou, straks is dat ding kapot. Nou, dus ophouden met die handel. Ja, toen ben ik zelf plaatjes gaan draaien en op mijn slaapkamer. Wist ook, dat was leuk. Is een pick-up of een cassettedek? Ja, een pick-upje, nou, een klein pick-upje. En dan 2 boxjes erbij. En dan op een gegeven moment nog 2 boxen erbij. En dan had ik 4 boxen. En dan op een gegeven moment vond ik dit nummer zo mooi. Dan moest het ging het raam hier. En dan zet ik daar een box in. En dan moest de hele buurt mij luisteren. Nou, zo. Ja, totdat natuurlijk dat we hier bij mijn oude lui begonnen te klagen. Van, nou Jan, dat kerst aan dat meer. Ja? Dat weer een beetje te gek. Want waar kwam de behoefte om... Want best drummer worden eerst? Ja, ik was eerst drummer. Ja, we woonden gewoon een band vormen. En dan, nou, Leo die... Jongens uit de buurt of het dorp? Toen was ik zag ik in Leeuwarden. En nou, Leo die speelde al gitaar. Die kwam ik toen tegen. En nou, een bandje beginnen. En nou, Andrew die speelde op bas. Nou ja, en dan moest de zang en de drums erin vullen. Ja, dan ga ik wel drum. En dan kende mijn vriendin op die tijd klaar. Die kan daar wel zingen. Nou, zo is het ontstaan. Dus toch, een paar potten en pan. En dan doen we wat. Dus toch, Leo die speelde eerst over gitaar en over de cassette recorder. En dan de opnameknop helemaal open. Dan krijg je een mooie oversturing. Nou, dan, zo werkte dat een beetje. Dat waren de eerste stappen. Dat waren de eerste stappen, ja. Leo van der Rol had je toen. Leo van der Rol, ja. Want dat is in wezen toch de basis uiteindelijk geweest van misschien wel de rest van je leven als professional, of net? Ja, denk het. Hier is toen al ideeën van, nou, dit is wel een leven, het muzikantenleven. Nou, dat vond ik toen al inderdaad. Ik zie het op dat moment op HTS. En dat deed ik weg- en waterbouw. Heb ik 2 dienen. En toen ben ik net naar het tweede hier kon ik net redden, want ik was te vol afwezig op de squallen. Ik moest in 1 week iets van 6 of zo tentamens inhalen. En dat was een beetje te gek. Nou. Ik rolde van de ene tentamen naar de andere tentamen. Ik moest eerst even studeren van de ene tentamen. Ik 2 uur later ging ik nog een tentamen. En dan weer kreeg ik met de ene. Dan dacht ik dan moet ik nou dat boek al bij pakken. Dus dan, ik kon net alles tegelijk. Maar dat kreeg net redden. Ik zie bijna een herexamen voor op 1 onderdeel. Dan ik het al een meidje. Want dat redde hier weer stage in. Daar had ik wel zin in. Hoor. Maar ik heb geen zin meer in het tweede hier, dat theorie. Ik zeg al lid, maar ik ging er wel de muziek in. Vind ik volle beter, volle leuker. Want dat weg- en waterbouw-idee, dan moest iets kiezen? Of zit daar wel een uitzoeking bij dat je het leuk vond? Ja, nou, ik weet eerst werktuigbouw na een jaar. Want ik was altijd toen in die tijd met de brommen bezig. Nou, knutselen en zo. Ik zei, nou, dan moet ik dat maar doen. Dus toen met die kant maar doen. Want ik de havel aanroen en dan moet ik dan maar wat met brommers en motors doen. Dan heb ik dat dan in de eer dienen. Maar dat was zo theoretisch. Ik dacht, dit is het niet. Dat vind ik helemaal niks. Weg- en waterbouw, nou doen we naar wat oors. Nou, misschien is dat wat leuk. Maar toch wat. Maar ondertussen mijn hele idee... ik heb helemaal geen zin meer in. Ik wil de muziek in en oren dingen doen. Toch? Ja. Nou ja, en de muziek dus is nog steeds in. Ja, ik heb nog steeds die richting gekozen. En, ooit spijt van hoor? Nee, eigenlijk net. Nee, helemaal niks. Geen cent spijt van hoor. Ik ben prachtig. Het heeft me nooit een cent opleverd. Maar ik heb er geen spijt van. Nee. En uiteindelijk had het ook al hier van alles hoor. Dan weer het nou ook zeker weer. Ja, dan heeft wij niks gewoon. Hoor. Nee, het heeft me nooit een cent opgeleverd. Maar dat hindert helemaal net. Want ik zeg altijd maar, als ik maar die vaste lasten, maar wat betel je kent. Ik van bestingen, en dat is is het. Van het. bestingen ken, vind ik het prima. Want alles wat ik verzinnen heb, is altijd direct weer in de apparatuur gaan of in een productie of wat dan ook. Helemaal net in eigen privé dingen eigenlijk. Nee, nooit.
De apparatuur is veel belangrijker voor de muziek om. Nou, dan kan ik de volgende keer hek wat meer mogelijkheden. Kan ik dat doen, kan ik dit doen. Nou, prachtig. Dat vond ik veel interessanter. We gaan weer muziek draaien. Human Ja. Alert. Ja. Kerk en staat. Ja. Dat klinkt wel serieus. Ja, het is een fantastische band. Daar heb ik ook jaren met samengewerkt. Samen met NRA uit Amsterdam. Door heel Europa toert. Met NRA nog in Amerika hebben we dat toert. Fantastisch. Human Alert ik, maar ook in Engeland geweest. Maar Human Alert, specifiek dit nummer, dat was zo'n fantastische speel. Voor mij was het in Lelystad. Of Almere, dat weet ik niet meer. Dat deden ze de show als Beastie en Hadrian. Dan waren ze dus verkleed als Basje en Adriaan. Maar dan als Beastie en Hadrian. Dus dat was al heel erg. En dat was dan een openluchtfestival binnen in het centrum. Lelystad was het volgens mij. En mensen vonden het prachtig dat ze helemaal verkleed als Beastie kwamen. Als Basje en Adriaan. En ze vonden het prachtig, het idee. En dat je wou komen en ze wilden spelen. Dat vonden ze zo mooi. Zelfs de burgemeester was erbij. Allemaal vonden ze prachtig. En totdat de band speelde. De eerste nummers gingen nog wel. Maar op een gegeven moment kwam dit nummer. En dan is het Jezus Christus, godverdomme. Jezus Christus is een vloek. En videoopnames van. En daar staan zie je hoe het publiek reageerde. En met name de mensen van de organisatie. Nou, de koppen die betrokken flink hoor. En ze vonden niks meer van de hele band weten. Maar iedereen die ervoor stond te pogen, die vond het verschrikkelijk mooi natuurlijk. Dat was wel even voor die mensen een hele dikke domper. Vandaar dit nummer. Dat vond ik zo prachtig. Jezus stierf voor zijn eigen zonde. Niet voor de mijne van de christenhonden. Christen, boeddhist, islam, Deze tekst mij er zeker wezen. Kerk en staat, Human Alert. We draaien erom dat Jan Switters hier rond tafel zit. En Jan Switters is een man die al heel lang meedraait in de muziek. Vaak bij liveconcerten te vinden, maar ook in zijn studio. Die intussen dan al baat is. Maar goed, we hopen dat dat al wat herbouwd wordt in ieder geval. Maar zelf ook muzikant is. En ooit met de disco begon. Dat vind ik dan wel een heel grappig detail, Jan. Ja, zeker. En uiteindelijk in de wat alternatievere sfeer te lonen komt. Ja. Is dat puur smaakding West? Of is het een beetje de lifestyle wel van die, wat bij die past? Toch altijd de liedere zaal, ja. het wat donkere circuit of net? Het alternatieve. Of chargeer ik nou te bot? Nou, nee. Het is eigenlijk wel tegenstelling. De disco weer eigenlijk voor die hik ik van die punskoentjes aan. Hoor. Dat was toen in de tijd van Grease en nee, John Travolta. Dat was de Grease toch? Nee, Saturday Night Fever. Saturday Night Fever. Ja, die. Ja, daar hadden we op een gegeven moment ook zo van die jasjes met die blouses eroverheen en die mouwtjes eromheen. En dan, dat was dan echt in de lemmer, vond ik. En dan gingen we naar die discotheek de Napoleon. Dat was zeg maar de nette discotheek om daar te dansen. Maar daar weet ik eigenlijk toen ook al een beetje rebels. Want ze dansten dan al op een rijtje. De man tegenover de vrouw op een rij. En ik dan nodig een famke van, nou, eens even een donsje. Maar ik hong er altijd dwars doorheen. En iedereen, jongen, wat verdomme. Ik heb al vaak ruzie gehad. Want ik op een rijtje dansen, dat vind ik helemaal niks. Ik wilde dwars door me heen. Volle leuke wist wel. Dat we alles, ja. Maar die vallen even van de alternatieve muziek. Hoe besteden dan in te lonen kan? Nou, wat ik zei, dat is de strengels is mij gewoon heb me zeg maar de eigen ebene van dit is fantastisch. Het is volle hudder. Het is volle rauwer. Het is volle, ik noem het zeg maar volle echter. En dit hier hebben we al die van die mooie lieve liedjes over de liefde en al die dingen, meer soepzattige teksten. En op een gegeven moment dat kotst op een gegeven moment uit. Ik wil nou gewoon over de rauwe werkelijkheid hebben. En dat was de punkrock. Die vertelden heel vaak wel echt wel even wat op stiet. No? De rebelse en het alternatieve. Het hoeft al niet net zo netjes. Want daar heb ik eigenlijk al heel lang, mijn hele leven al. Ten eerste moet iets functioneel wezen. En als we mazzel hebben, dan zit het direct naar goed uit. Maar functioneel is belangrijker dan hoe het eruit zit. Zo, en dat het gewoon die punkrock dat. Dat vond ik veel mooier. Nou ja, een hege punk-idioom is natuurlijk do-it-yourself. En precies. En dat is inderdaad een heel goed punt wat zij ze. Doe het jezelf. Dus daarom boek ik zelf een muziekmeidje.
We hoeven net gestudeerd te wijzen naar het conservatorium om muziek te maken. Weet je wel? En dat kennen we zelf ook. We begonnen heel simpel. En in het begintijd, dat maakt het soms helemaal geen reet uit. Was deze, als er maar lawaai uitkwam en het publiek werd helemaal gek. Gooide er drank in en iedereen staat met te schreeuwen en te doen. En dat was gewoon feest. Ja. En op muziek, denk ik van, als ik dat nou weer terug heb, denk ik, jezus, wat een takkenherrie. Goh, zet af, weet je wel. Maar dat was die tijdgeest, weet je wel. Best jong en wild. En dat was fantastisch. Dat wie ik voor de intentie al bij Murder Inc. dus? Ja, direct al, ja. Inpluggen en de beuker in. Ja, soundchecken dat deden we toen heel lang net. Hoor. Toen gewoon inpluggen en pieper, kraak. En dan al doen kwam er nog wat gluten uit en dan kost vaag nog horen, oh, dat nummer gaat daarover. Oké, klaar. Maar waarom wil je maar dat Murder Inc. eigenlijk oernemen, tussen aanhalingstekens? Dat komt omdat dit wie de Murder Inc. draaien, toch? Ja, de tweede versie van de band. de nummer 1, dat wie Leo van der Rol hier toen met Trij Oreman die band, die Huppelkevonden. Toen was ik in Leeuwarden, jaren 80 is dit. En toen kwam ik hem zien en van een bandje beginnen. Hij zei, nou, waar waren we bezig? En dan moeten we een naam hebben. Nou, en toen zag ik dat fotootje van hem, Murder Inc. Maar toch heet het een Murder Inc. Een mooie naam, weet je wel. Nou ja, zullen we dat dan Murder Inc. 2 noemen dan? Murder Inc. ken dat wel. Ja, dat is, omdat Leo was de associatie daarmet, hè. Nou, dat viel op me kan. Toen ben ik in Lemmer, toen ben ik Martin en Meinde tegengekomen daar met zijn bandjes. Toen ben ik met hun twaalf. Zij hielden al een band met de gitarist die wil nooit live spelen. Maar toen konden ze een keer live spelen. Ik zei, nou, wil ik wel eens een proberen gitaar te spelen. Toen heb ik met mij oefenen. Hebben een bandje gevormd. Dus, nou, maar welke zanger heb ik? Ik zei, nou, ik weet misschien wel Leo wel. Dan heb ik Leo een keer meegenomen. En die vonden het prachtig. En toen hadden we zo van, nou, maar we een naam hebben. Nou, waarom doen we het nou maar niet gewoon omdat ik in Murder Inc. 2 zitten had. En Leo ook. Ik zei, ja, maken we gewoon Murder Inc. 3 van. Lekker simpel, klaar niet? Ja, dat is Murder Inc. 3 geworden. Ja. En dat is tot nu toe wel de bekendste versies, is maar. Ja. We hebben toen nog een LP opgenomen. No? Dus, en mijn kadaverbak best ik aardig vier. Ja, dat is ook wel. Dat is heel jammer eigenlijk dat eindigen is, maar dat was wel vette band. Ja. Ja, dat is eigenlijk een gelegenheidsband. Ik was daar bij Ernst in Oeverom, daar waren we samen met Skunk bezig. En een beetje aan Zuidema. En Monique, de punk lady van Snake. Daar waren we daarvoor. Zo laten we samen even wat herrie maken voor de kleine prijs van Snake. Daar hebben wij wat ingestudeerd. We moesten 20 minuten muziek maken. Dan hebben wij... Binnen een maand hadden wij 20 minuten de muziek ingestudeerd. Nou, dan rolden we nog door de voorronde heen. Maar de voorwaarde was dat bij de finale mag je maar 1 nummer spelen van de voorronde. En toen hadden we dus maar een week de tijd om nog 5 nummers te maken. Je denkt nog nummers? Nee, we hadden maar 4 of 5. Dus, en dan hebben wij de finale nog gehaald ook nog. Wel lachen was dat, wist wel. En we hebben ook nog disqualificeerd van hoe te lang terug. En dan zijn dus op een gegeven moment zetten ze PA uit. Maar toen zei ja, wij zijn nog aan het kleren. Dus ik heb de gitaar even wat harder zetten. Skunk even wat harder slaan. Een beetje aan de basgitaar even wat harder. En Monique, het publiek wat opjagen. Nou, dat was lachen, wist wel, dan hebben we discussieerd. Maar toen hadden wij zo van, nou, dit was ook wel een leuke formatie. Maar Monique was een beetje zenuwachtig altijd, die is heel onzeker. Dus die wou niet verder. Dus ik zei, nou, we moeten nog niet verder. We hadden de smaak wel te pakken. En dat is kadaverbak worden, wist wel. Eigenlijk wel een begrip worden, uiteindelijk als band. Ja. We hebben heel lang samengespeeld, ja. Tot het op een gegeven moment, het liep het net meer. De onzekere factor was Bert-Jan eigenlijk. En ja, we hadden op een gegeven moment een live concert hebben we opgenomen in Bolwerk. Live in Bolwerk. Dat hebben wij 2 uur non-stop gespeeld. En dat hebben we opgenomen en daar hebben we dan een cd van gemaakt. En dat hele show met rook. Geen rook, geen rock. Daar komt die term vandaan. Want de rookmachine, dat was een ander verhaal. We moesten met kadaverbak in het paard van Trooien, van paard spelen, bij Bertus de Blauw. En we kwamen daar, we hadden heel duidelijk op een rijder zetten. We hadden een rookmachine nodig en een stroboscoop. Hebben we dat niet, dan kunnen we dat zelf in hier en dan nemen we het maar. Nee, dat hebben we wel. Komen we daar, potverdorie.
doet de stroboscoop het niet? Ja, dat hebben we wel nodig, want dat is een paar onderdeel van de show. Want we hadden televisie met Faces of Death, van die horrorfilm, beelden allemaal. Ja, dat is gruwelijk, man. Heel gruwelijk. Heel gruwelijk, ja. Ja, dat is heel gruwelijk. Maar dat was de show van ons. Een beetje chockeren en rare geluiden en herrie. Maar de stroboscoop deed het niet. Godverdomme, wij soundchecken. Nou ja, en op een gegeven moment, ja, komt de buis. Ja, goed nieuws, de stroboscoop doet het. Ja, nou prima, dan kunnen we spullen. Ja, maar de rookmachine doet het nou opeens niet meer. Ik zei, ja, godverdomme, regel dan even een andere rookmachine, jongen. Ik zei, ja, maar geen rock, hè. Dat hadden we onderling met z'n drieën afgesproken. We willen wel de show doen, maar we willen wel compleet doen. Anders doen we het niet. We stonden het voorprogramma van Jesus Lizard. Dus de zaal stond helemaal vol. Het paard. Het was uitverkocht. Ja, ik zei, ja, als de rookmachine doet, ja, geen rook, geen rock. Ja, ze bent jammer, je kent, dat is godverdomme, je zit hier in Den Haag, ik is toch wel wat regelen. Kom op, midden in het centrum van de muziek hier allemaal, regel dat even. Ja, dat lukt me nou niet. Ik zei, ja, nou, dan houdt het op, klaar. We hebben de boel oppakt en geen show. En dat het wel indruk maakte op Betters, want die had op zijn bureau, daar werkte hij als programmeur, had maar 1 foto op het bureau staan. Dat was van Kadaverbak. Nou ja, dat is wel zeker een mate van respect, maar hoor, dwongen dus. Ja, het verhaal had nog een staartje, want de andere 2 man die waren op een gegeven moment een beetje nog kwaad op mij ook nog. Van ja, maar daar hadden wij van tevoren afgesproken, man. Dus dan, als wij willen wel de complete show doen, dat hadden wij ook bij Betters eist. Van dan hadden we het zelf metnemen kennen. Maar anderen waren van ja, we zijn hier nou toch, zullen we dat toch maar spelen? Nou ja, en het paard is wel een aardig podium, hè? Ja, het is een fantastisch podium. Ik had graag spelen. Maar ik zei, maar op een gegeven moment dan hou ik eigenlijk was het dwars de naam natuurlijk toen. Misschien hadden we toen nog wel eens, maar dan moet ik zeggen, ja, jongens, dit hebben we afgesproken, dus doen we niet. Ja, nou, oké, ja, zei Bert-Jan, ja, dat ken ik ook inderdaad, dat doen we het niet. Maar zullen we toch nog, ja. Nee, nou, de man zei, nou, dan pakken we in en dan gaan we ook weg. Ik zei, ja, ho, wacht even, ik wil die Jesus Lizard nog wel even zien. Want het is niet onze schuld dat we niet spullen kennen, dat is het bed is zijn schuld, dus dat had zijn rotzooi niet voor elkaar. Ja, man, ja, die waren op een gegeven moment zo pissig. Ik zei, nee, we gaan weg. Nou, hoi, doei, gaan we weg. Ik wil die Jesus Lizard zien. Maar ik dacht bij mezelf, ik wil geen praatjes hebben. Dus ik ben buitenom gaan en aan de voorkant heb ik intree betaald. En dan ben ik lekker op de tribune gaan zitten. Heb ik Jesus Lizard zien, fantastische show. Eind van de show. Er bijna niemand meer over. En dan komt Betters tegen. Hey, Betters, zie me. Hey, bist er nog? Ja, fantastische show, man. Hey, ik kan toch een taxi voor me bellen? Wat dan? Ik zei, nou, ik wil graag naar een huis. Maar als het goed is, dan kan ik nog krijg voor sluitingstijd nog in de kroeg in Heerenveen terecht. Maar ik is veel beter een hotel pakken. Ik zei, nee, dat is saai. Ik wil liever naar de kroeg. Nou, had hij nog een taxi regelen van Den Haag naar Heerenveen toe. Dat weer een duurritje. Dat weer een duurritje van 400 gulden in die tijd. Maar ik was 3:30 was ik in, of 3:15 was ik in voor sluitingstijd in Heerenveen. En hek nog daarna een flink deurzakt. En nou, de eerstvolgende keer bij het oefenen heb ik een bondje gegeven aan de jongens. Alsjeblieft, jongens, dat moet maar even uit de bandkast hebben. Nou, we hebben wel een deal maken hoor, dus, maar dat weer Kadaverbak. Ja. Sagoen dat af en toe met Kadaverbak. Ja, er zijn nog volle meer verhalen van Kadaverbak. Dat kan ik een hele avond van deur vertellen. Je wil nog een hele uur op praten. Oh, dat is ook hartstikke leuk vinden. Wij gaan muziek draaien. Discharge. Hear nothing, see nothing, say nothing. Ja, fantastisch. Dat is een grondlegger van de D-beat. En dat is onder andere het Motorhead dat overnomen. En Metallica en al die bands, die hebben hun grote voorkeur was Discharge. Dat is hun held, zeg maar. Metallica, niet vergeet, het Metallica, ook Slayer, het daar ook nog nummers van covert. Want Discharge is een van de eersten die met die genre muziek begon. En dat is fantastisch. Dat is echt een dikke motor geweest. Wel, als dat Motorhead juist, dan juist echt die sound van Discharge zit erin. En Slayer had het idem dito. En dat noemen ze zelf ook. Hè. Als we die interviews van Slayer ook hebben. Ja, Discharge is wel een van onze favorieten. Dus ik zou zeggen, zet het aan.
George, hear nothing, say nothing. En dan moet er nog tussen toch see nothing. Ja, ik weet het, Jan. Switters, je te gast. Het is een horror vraag om een muziekliefhebber 4 platen nu te zien. Maar er best wel aardig in slag. We draaien aan nog in. Toch nog even die studioskap, producerskap. Dat is natuurlijk een heel soort hurde bands die, maar net altijd, hè? Nee. Ik heb zelfs iets heel oors is. Ik heb een cd gemaakt en dat was voor vrouwen die bevallen moeten. Ja, mijn Brechtje, een overbuurvrouw, die is toen bevallen. Die had toen later gezegd van, nou, ik wil een soort een pratende wijze met zachte muziek om vrouwen in een goede stemming te krijgen om de bevalling te bevorderen, zeg maar. Ja, een bevallingscd, zeg maar. Maar ik heb ook kinderliedjes met Hendrik van der Meer hebben kinderliedjes opgenomen. En christelijke koren, chanticoren, heb ik opgenomen, zeg maar, ja. Gesproken woord, maar ook Jan Kleefstra en Romke Kleefstra, dat is dat soort, noem dat maar, soundscape music. Hè? Dat is dat, en die draaien heel goed hoor, die doen heel veel live concerten, zeg maar. Maar ik bikkel de muziek, Sadeltank, nou ja, Utrecht was wel een van de hardste bands volgens mij, weet je wel. Maar ook Strawelte. Mem van Doutsen, hun grootste hit volgens mij. De Hoenderkop heb ik al een aantal nummers mee opgenomen. Met Anneke Dauma. Ja. Heel groot verschil. Ja. Zit er een verschillende benadering in? Of is eigenlijk in de basis elke opname misschien wel een beetje hetzelfde? Nee, elke keer hoors. Toch wel, hè? Ja, het is gewoon per band in begin. Wat van instrumentarium hebben, wat spelen, hoe doen we dat? Even van tevoren een bak koffie en dan overleg. En dan de benadering daarvan is dan gewoon even wel doel wordt het, weet je wel. Maar dat is ja mijn eigen manier, interpretatie. De ene keer doe ik het zo en de andere keer doe ik het zo. Ja. Dus kijk wat oors, het is even aanvoelen wat wil die band. En dat is eigenlijk meer in dienst staan van de band in plaats van mijn eigen rol opdringen. Is die rol heel wat voor in, omdat ik de techniek moet veranderen is, hè? De hele digitalisering in Tusken? Ja, we zijn hoe digitaal bist u in Tusken? 100%. Ja, ik heb niet eens een mengtafel meer. Ik heb net naar mijn noorden. Een laptop is in feite en een goede audio-interface, een koptelefoon en een microfoon, dan ben ik er al. Ja. Dan kan ik complete... Wat hast u nog lang hangen op dat analoog? Nee. Nou, lang. Niet al te lang, zeg maar. Wel lang genoeg. Ik ben wel begonnen met eerst 24 sporen bandrecorders, zeg maar. En toen 16 sporen heb ik had. En daarna hebben we op het digitale vlak werd dat van Tascam. Heb ik niet de ADATS, maar de Tascam heb ik gehad. En dan op een gegeven moment was het Alesis HD24, ook digitaal allemaal. En dan had ik een oude G4, een Mac G4. Toen ben ik met Pro Tools begonnen. In de box, zeg maar. Ik had eerst een slagskip van een mengtafel natuurlijk. Een hele grote, wat was het, 48 kanaals mengtafel met toeters en bellen. Dan stonden we met 4-5 man om de mengtafel heen met afmixen. Zo van, met dit nummer, denk toch even om dat knopje, want dan, en dat schuifje, maar dit, uit die solo met even een streepje omhoog. En dan moest je daar even aan draaien. En dan stonden ze zelf om de mengtafel heen. En denk toch, dit nummer om dat. Niet anders dan dat knopje op dat moment. Nou ja, en te let. Nou, weer overnieuw. Nou, en dat waren toen eeuwigheid natuurlijk. Hè? En dan vooral als dan dit was mooi, het eindproduct is prima. En dan een week later, Jan, ja, die solo staat krek wat te hard. Kan we het nog wat zachter zetten? Ik zei, ja, maar dan moet alles over. Ja. Dat is analoog. Nou, dan stonden we met 4-5 man om een mengtafel om dat ene solootje wat zachter te zetten. Nou ja, zo werkt dat dus toch? En heel vaak is, nou, dit is de mix, jongens, dit zit. En dan is dat de plek. Het is een soort live mix moest maken dan, hè? Maar nou met digitaal is gewoon, dan zet ik dat een beetje harder, een beetje zachter. Alles is total recall, dat is zo mooi. Dan kun je alles weer veranderen. Ja, maar daar ben ik wel fan van digitaal. Maar ook live hoor. Ik draai het liefst met een digitale mengtafel. Mooi compact dingetje. En dan heel veel mensen zeggen, ja, analoog klinkt beter. Maar ja,
het eind gaat mij om het eindresultaat. En ik heb met de digitaal een veel gecontroleerde live sound neerzetten dan met analoog. Want dan moet je wel echt heel veel materiaal metnemen om datzelfde te kunnen doen, zeg maar. Hoe is het met de heren? Wat zei je? Ja. Ja, nee. Dat gaat met de jaren slechter natuurlijk. Maar toch nog steeds in staat om een mix neer te zetten. Nou ja, Kenbaar. het is niet besteen om de heren letterlijk te broeken, maar wel ja. Maar Ja. in dit geval, ik nog voor een muziekproductie, dat het nog een live concert is of een studio-opname. Ja. De Erik is maar ook goed werkje. Ja, een beetje omdenken. Hè? Dus het is Had altijd. je toch een protte heeg of leeg? Of? Ja, ik heb wat te hegen alles. Nou, ja, want als ik met mix bezig ben, ken ik alle details. Ken ik alweer nog, ik jij nog zelf alle details. Dat de muzikanten die naast me zitten, die is toch nou, daar zit wat, zit ik dan. Dus spoel ik hem weer rond. Tegenwoordig kan je het ook nog visueel maken. Kijk, hier zit wat. Krikraakjes en dingetjes. Dan ben ik op een gegeven moment zo op gefocust. De eerste doen we al even. Maar het mazzel, dat is goede heren haast? Of, Ik heb wel mazzel, ja. Want, of was het altijd iedereen die verstond? Nee, absoluut niet. Nee. Toen we jong waren, dan was ik gewoon op een gegeven moment zo dronken als een aap. Met de kop in de box. Met de kop in de box, precies. Ja hoor, echt. Ja. Maar op een gegeven moment was ik wel veel meer met de techniek bezig. Dat op een gegeven moment deden we dat dus niet meer. In het beginjaren, dan was het echt wel ladder zat en dan met de kop in de box van fantastisch, harder. En dan het hele weekend mijn piep in de jaren. Ja. Ik heb wel een showtje draait. Dat was in het Canet in Heerenveen. Klein kroegje. Nou, dat is ongeveer 10 kantine. Nou had ik nog zelf misschien nog wat liter. Maar die hik een compleet pianist niet. En dan draaide muziek. En dan elke keer stiekem aan de knopje. Ik mocht er net aankomen. Op een gegeven moment holden ze me vast. En dan gingen we basboxen op een grond lezen. En dan weer een dansvloer. En dan stond bovenop. Dus harder. Dat was echt schreeuwen. Weet je wel. Ja, ik heb mezelf nog. Dat knopje wat harder. Dat was echt gek, jongen. Dat was, maar de meesten hadden er wel zo van. God, wat was wel een gouden tijd was dat. Ben je nog steeds 18 of net? Ja, eigenlijk wel. Ja, eigenlijk wel. Maar het lichaam net meer, no? Maar daar ben we wel mee bezig, hè? Ja. Het lichaam is alweer gezonder dan het ooit geweest is. Maar, Nou ja, du had natuurlijk met de hele bron een hele hoop stress. Dat lief kriegen, letterlijk. Ja, letterlijk, ja. Maar ik ging 3 keer in de weekend naar de sportschool. En dat helpt mij lichamelijk, helpt me dat heel erg, weet je wel? En daardoor ook geestelijk wel. Een tiny house en een Pipo de Clown wijntje op het terrein in Gouw. Hoop dat er straks, wat alles weer herbouwd is. He, want er komt een nieuwe, sinds maar boerenpleers te dat er weer een studio rond de Verdij is. Ja, dat hoop ik wel. Ja, dat zin hebben we erop zitten, ja. Als dat allemaal verwezenlijken wordt, dan moeten we nog zien natuurlijk. Tijd voor het leren. Maar dat is wel het doel. Het doel is de pleats weer te herbouwen zoals dat weer. Mijn oefenruimte, mijn studio, mijn appartementen erin, hoe het weer is. Maar hoe het invuld wordt, dat is nog allemaal nog... Ja, vaag natuurlijk. Hè. Het moet allemaal nog maar gerealiseerd worden. We hebben in ieder geval wel, volgens mij staan de neuzen wel allemaal dezelfde kant op. Van dat willen we graag weer waarom. Want dat vonden we allemaal prachtig. Ons wordt een zo'n saaie boerderij dat er helemaal geen muziek meer is. Dat kunnen wij ons haast net meer voorstellen. Want wat van feesten en toestanden we daar had hebben op de boerderij, dat is magnifiek was dat. Die concerten en feestjes en zo. En als het om die leidt, komt dat waarom? Komt dat zeker. En net alleen mij, hè. En Ernst Langhout zei ik, ja nee, dat was magnifiek. Dat houdt die jong. Dat zo is ze. Al die muziek. Ja. Ministry. Ja. Jesus built my hot rod. Ja, fantastisch. Wartrock. Daar wist je zeker ik bij hem net toen. Ik zie achter het podium. En die is weer onder de indruk. Mooie anekdote van onderordelijk de techniek. Want wij hier natuurlijk van dat grote podium een enorme PA-installatie. Hier, met uw eigen spul. Maar er kwam een heel iets krakkemikkig busje onrieden. Ja. Daar kwam een mengpaneel uit. Ik weet net meer hoeveel kanaal, maar wij wie een gigantisch ding. Echt flabbergasted. Ja, en we zeiden ook gewoon zo van. En ik zei nog zien die voor mij wie een Amerikaan. Dat ken ik een Engelsman verstaan, maar een Engelstalige meneer. Waar had toch hier wel al wat te staan? Ja, misschien deze komt er nog naast. Ja. En toen ziet het volgens mij, ik weet het net maar iets op 140, 150 kanaal.
En op elke sample hier een eigen kanaal. Ja. En zo kwam Ministry bij u binnen. Juist, ja. En ik ben een groot fan van de band, nog steeds trouwens. Ja. Het is voor mij een van de groenlezers van alles wat herrie en noise. Industrial, hè? Industrial. Ja. Moest net alle eerste platen van me jaren, want dat is verschrikkelijk. Nee, maar dit ben wel klassiekers. Ja, maar dat was En het weer een snoeihard concert. Ja. Het weer ongelooflijk. Ik had net de programmering die met de metal van Moordrock. Maar ik ben wel ontzettend trots. Ja. De binnen Peer West, dat ik dacht... Nou, ik stond... Ronnie James Dio. Oh man, dat is... Ja, oké. Iron Maiden. Ja. Slayer natuurlijk. Ja. Daar ben ik een groot fan van. Maar Ministry wie ik minstens zag Grutskop... dat hij letterlijk tussen de kei in Ja. Burgum... Ja. onder Simmer die Ja, maar ze kwamen, op een podium ze stond. wilden eigenlijk als eerst op mengtafel ik nog front of house hebben. Hè. Dan hield er mijn heftruck dwars door het publiek heen moeten. Want zij winnen dus net van tevoren. Die winnen ze, nee, alles viel aan de gang. En toen kwamen zij nog eens. Maar dan hebben ze toch besloten om het ding maar op een podiumdel te zetten. Gelukkig. Ja, en daar stiek mijn open mond naar. Ja. Ja. Maar toen... Die hut. al de nieuws. Maar ja, En die band ervoor, wat wie dat ook weet. Diezelfde jongen, wie dat net Slayer? Maak het nice. Of Iron Maiden, wie dat? Een van de twee, ik weet het zo net meer. Ik weet nog wel, ik had de openingsband Incursion in de Menta spelen als openingsband. Die hiek het schuifje al flink heeg staan. En want dan moeten we wekker worden, no? Metal met hut, clear. Iedereen fantastische sound. En de volgende bandjes, hetzelfde volume. Maar toen kwam toen de band Firm Ministry, Slayer of Iron Maiden, ik wist het niet meer, die kwam toen het terrein op en die zeiden toen direct het volume wat zachter, want wij moeten straks wel verschil kennen, meidje. Dus daarna, bij de tweede band, ging het volume naar beneden. En we stonden iedereen zo van ja, dit is toch een metal concert, kom op man. En toen kwam dus Iron Maiden of Slayer en die deed het schuifje wat omhoog. En toen was het echt, ja, dit is lekker. En toen kwam Ministry nog eens een keer. Het schuifje ging bijna haast tot 2 keer zo heeg. En jongen, ik heb voor de front of house staan. Echt genieten. Dat was zo'n fantastisch concert. Dus vandaar ja, ik heb ze later nog eens een keer in Paradisus jongen. Dat is, ik weet net meer, 3 denk ik. Maar dat wiet de hut. Dat is zo snoeihut, maar wel fantastisch. Dat was echt fantastische band. Ja. Maar vandaar dat bij mij op instond, want dat was op dat moment was dat al echt wel voor mij de band op dat moment. Ja. Nou, voor mij, ik vind het fantastisch dat het uitkeerst naast Loedsprutsen. Ja, de Loedste die ik ooit mij maken weer Motorhead en Manowar. Die hier op een gegeven moment de wedstrijd onderling waren. Ja. En dat ben de enige 2 concerten dat ik ooit na een kwartier echt eruit ben. Ik weet net hoe het dat geweest is, maar ik heb met oppakken mijn eigen band in Kierhoorn spelen. En daar stond 126 op het dB-meter op een gegeven moment, zijn de man. Dus ik weet, we gingen niet noemen, dat hiette daar alles op zien. Ja. Maar dat was wat Murdering 3 was, dat de herrie met Leo toen nog. Ja, dat ik niet oppakken. Dan hadden we alles op 10. We hadden met de hand over alle knoppen van de versterkers heen, allemaal naar rechts. En dan bij de basversterker ook, huppatee. En dan de sample aan, of de sample op 10. En die man die zei, ja, dat was wel heel... Ik had de dB-meter, dat was 126, zei ik. Ja, verdorie, jong. Ik weet niet hoe dat weer snoei had, maar het was wel feest. Je begrijpt het, sommige jongens bleven 18. Ja. Zo is het, en niet anders. Dank u wel. Ja, alsjeblieft.